Nou, we winnen misschien wel favoriet, maar we gaan net weer maken. Absoluut net. En ja, beslissende fase van het bekerseizoen. We hadden de Noordelijke beker keurig netjes jou rond en een geweldige overwinning halen en die beker pakt. En dan krijg je nou een mooi toetje. En dat toetje smaakt dus net. Ik weet niet, het heeft misschien ook wel eens een stukje onderschatting geweest. Ja, ik denk dat dat de grootste oorzaak is. Dat is eerst hoe wij in de passing in de eerste helft slap en onnauwkeurig af en toe wien op hele gevaarlijke momenten. Dan heeft het ja, ik weet niet, maar een stukje onderschatting en concentratie te maken, denk ik. Wat een aanval, maat! Wat een aanval! Als wij op 80% van ons kunnen voetballen hier, dan hebben we het gewoon won. Maar dat houden we dus naar die en dat is pittig, dat kan. Dat is, soms haast wedstrijden, dan wil het net, dan lukt het net. Dat we zijn wedstrijd. Ja, dan winnen de volle jongens net bij de les. En ja, misschien wel iedereen, kan ik wel zeggen. Wie heel matig. Al telt net, ze moeten er gewoon in. En ja, dan is je waarschijnlijk ik win het afsluiten kent. Maar ja, dan moet wel de goals maatje. Ja, die is toch te gek, hè? Kom eens! Ja! Die hebben niks meer. En dus is het avontuur van Harkemasse Boys en Agen Heins in één keer al dan, hè? Ja, ik hier lauwer nog 2 wedstrijden spelen. Maar ik leer het in het oors. Ik heb er vanmorgen nog gedacht. Ja, het kan je wat gebeurd wijzen. En dat is het.